Goedenavond, dames en heren. Welkom. Straks het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Maar eerst natuurlijk, we beginnen met het nieuws van vandaag. Drie jongens van 14, 17 en 18 jaar oud zijn aangehouden voor een reeks mishandelingen op Schouwen-Duiveland. In een week tijd zijn daar minimaal 4 incidenten geweest waarbij slachtoffers ernstig letsel opliepen. De politie vermoedt dat de incidenten met elkaar te maken hebben. We hadden gelukkig goede informatie waar we mee verder konden. Dus vandaar dat we nu tevreden zijn met de eerste aanhoudingen. De politie denkt dat er nog meer mensen betrokken zijn geweest bij de mishandelingen. Nou ja, sowieso waren er een aantal delicten waar veel meer mensen bij betrokken waren. Dus daar doen we onderzoek naar. Wij sluiten ook meer aanhoudingen niet uit. Vanaf deze uitkijktoren zijn de bouwwerkzaamheden aan de nieuwe sluis goed te zien. Tot voor kort waren die werkzaamheden vooral in de bouwput zelf. Maar sinds kort komen de werkzaamheden ook boven de grond uit. Het gaat om deze wanden bij het buitenhoofd, waar straks de schepen vanaf de Westerschelde de sluis binnenvaren. Het zijn de kassen waar de enorme sluisdeuren in moeten komen. Ze steken nu zo'n 4 meter boven NAP uit, maar ze moeten nog hoger worden. De wanden bouwen op vanaf min 17, zijn nu op 3,5 meter boven NAP, maar ze gaan door tot 8 meter boven NAP. En daarmee worden deze wanden een stuk hoger dan die van de andere sluizen op het complex in Terneuzen. Dat is om voorbereid te zijn op de stijgende zeespiegel. Voor alle werkzaamheden is behoorlijk wat beton nodig. Er is heel veel beton voor nodig, zo'n ruim 300.000 ton beton is er voor nodig. Dus ja, ik hoor dan zeggen dat het 120 Olympische zwembaden zijn, zoveel. De betonwerkzaamheden duren nog tot minstens eind dit jaar. Direct naast de Oosterschelde bij Gorishoek op Tholen is vanmiddag een gedenkplaat onthuld voor de Belgische duiker Fons van Dijk. Vandaag precies 10 jaar geleden overleed Van Dijk tijdens het duiken in de Oosterschelde. En de leden van de Antwerp Wet Wheels zijn hem nog niet vergeten. Fons is mee de grondlegger van de eerste Vlaamse club voor duikers met een handicap. Er was in het begin een beetje tegenkanting omdat niemand er eigenlijk in geloofde dat mensen met een fysieke handicap, en ik zeg wel degelijk fysieke handicap, dat die mensen onder water konden gaan. Maar dat kan dus wel, dankzij het initiatief van Fons van Dijk. En daarom kunnen duikers als Tasja Verhoeven ook genieten van de onderwaterwereld. Boven water zit je echt gebonden aan van alles en nog wat. En onder water voel je je gewoon terug helemaal vrij. Je kan je benen bewegen. Je hebt hetzelfde gevoel dan iemand die geen lichamelijke beperking heeft. Ja. En ja, het is een super initiatief dat er mensen zijn die zich volledig willen inzetten. Zo'n mensen mogen nooit vergeten worden. Ja, dat verdient echt wel een herdenking. Dat Van Dijk bij de Oosterschelde wordt herdacht is niet alleen omdat hij daar gestorven is. Het was een speciale plek voor de duiker. Fons heeft altijd gezegd, als er een plaats is waar ik wil sterven, zal het in de Oosterschelde zijn. Spijtig genoeg heeft hij wel gelijk. En zijn vrouw heeft ervoor gezorgd dat zijn laatste rustplaats ook in de Oosterschelde is. Want Fons is uitgestrooid in de Oosterschelde. Rennen, springen en vliegen, dat is wat kinderen hier het hele weekend kunnen doen op de langste stormbaan van Zeeland. En die is hier in Groede en de baan valt in de smaak. Ik wil straks daar zo eens afspringen en dan ga ik proberen koprol op de grond te doen. Nou, je kan gewoon onder dingen door en op en ja, dat vind ik gewoon leuk om te doen. Als je goed omhoog klimt en dan goed kijkt, dan doe je bijna geen pijn. Is er nou ook een bepaalde techniek om zo snel mogelijk over die baan heen te gaan? Nee, gewoon rennen. Kijk om je heen, bogen, springen, klimmen en met z'n tweeën natuurlijk. Dat is fantastisch. Hè? Dus, Ja, want als ik hier kijk, u bent eigenlijk de enige vader op de baan. Ja, dat verbaast mij een beetje. Ik weet nu ook wel waarom, zeg maar. Hartslag 200, dus ik begrijp het wel. Ja. Maar het is ontzettend leuk. Ja. U dacht, als er dan zo'n baan is, dan wil ik er ook op. Ja, en hij vindt het leuk om samen te gaan. Dus dan ga je gewoon mee. Daarvoor ben je toch papa, toch? Om weer kind te zijn. Ja. Nou, we staan hier toch wel met een heel voldaan gevoel. Trots gevoel ook wel.
220 atleten die hier vanavond in Goes druk aan het meedoen zijn. Goes on Track is terug. De atletiekwedstrijd verdween 2 jaar geleden van de sportkalender omdat de baan van AV56 gerenoveerd moest worden. Vorig jaar werd de wedstrijd afgelast vanwege corona. En nu er weer sportwedstrijden georganiseerd mogen worden, was daar gisteravond de comeback. 2-6, 9-6. Het is natuurlijk ook al een tijdje geleden dat een wedstrijd als deze gehouden kon worden. En nu het kan en nu de Olympische Spelen draaien met alle atletieknummers is iedereen wel erg gemotiveerd. Verwacht je dat er vanavond ook baanrecords gaan sneuvelen? Bij de sprint staat het heel scherp, dus dat zal lastig worden. Er is wel een atleet die loopt 10:38. Ik denk dat we die in 2024 in Parijs op Olympische Spelen zien. Die zou het wel kunnen. Ze zeiden 10:38 dat er stond. En 10:38 is mijn PR. En al mijn andere teamgenoten hadden ook een persoonlijk record. Dus toen gingen we met elkaar feesten. Het baanrecord staat nu op je naam, dus ik neem aan dat je volgend jaar terugkomt hier. Ik ga het proberen. Ik hoop het wel. Vanochtend vroeg hadden we in eerste instantie te maken met veel bewolking en wat lichte regenbuitjes. Maar die trokken in de loop van de ochtend snel weg naar Zuid-Holland. En wat volgde was een vrij zonnig weerbeeld met soms best wel mooie bewolking. Maar we hebben te maken met een onstabiele luchtsoort en een depressie boven Schotland. En dat betekende dat we in de loop van de dag weer te maken kregen met meer wind en ook meer bewolking en buien, soms met onweer. Ook vanavond en vannacht kunnen we in eerste instantie nog even te maken hebben met enkele pittige onweersbuien. Later in de nacht trekken die weg naar het noordoosten. En morgen hebben we dan een krachtige zuidwestenwind, die vannacht trouwens even hard kan zijn. Dus het is onstuimig met ook een wat lagere temperatuur dan vandaag. Het wordt morgenmiddag maximaal 18 à 19 graden. We zien dat er geleidelijk een verbetering op komst is, maar op maandag en dinsdag zijn er eerst nog wel buien. De temperaturen liggen dan rond 20 of 21 graden, maar er is wel verbetering op komst. Op woensdag zien we een temperatuur van 24 graden met vrij zonnig weer. Tot zover het korte nieuws en ook het weerbericht van deze zaterdag. Zometeen het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws.